Ja, dat is een groot vrachtschip uit Duitsland, die is in de Bregen vat. Vervolgens is hij zijn stuurhut of schoers verlend. Die is in het water te landen kwam. Gelukkig geen verwonden. En ja, de politie is op locatie kwam, die is gelijk begonnen met een onderzoek om te zien van hoe het al die gebeuren kon. Hetzelfde hadden wij ook niet. Ben ik meestal van huis naar de locatie gegaan. Nou, vannacht om 4 uur toen gingen wij de vaarweg weer vrij. Doekers binnen in het water geweest en een kraan erbij was om de delen van de stuurhoes weer boven water te halen. En ja, in de ring van vanmorgen konden we de dik weer vrij aan, omdat ja, na inspectie die blikken dat het verkeer weer veilig heen kon. Zo'n groot vrachtschip is natuurlijk maar aardig snelheid zien de Bregen ongeveer. Dus de eerste keer. Dus we moesten zien van ja, wat is die schip precies. En ja, kan de Bregen veilig bedienen worden. En is het ook veilig voor het wegverkeer om er heen te gaan. Nou, dat die blikken gelukkig dat het koer. Dus nou, relatief snel het vaartverkeer weer begon komen en ook werd het de wijverkeer.